Dat kan jij wel, ja. Dat kan je wel. En we gaan hem ook gewoon... Dat kan ik weer We wel. gaan hem ook wel gewoon alsnog op de bek. Net niet zo, ja. Gast, ze kunnen zingen en dit doen. Ja, kijk, je moet de hele tijd met dit... Hoe doe je dat? Het is ook dezelfde fret, zeg maar. Maar wat gaan we doen? Chorus. Dat helemaal niet doen. Alleen maar dit doen. Komt ie. Mag het iets harder? Of kunnen wij even iets zachter spelen? Dat... Harder zingen! Het mag iets meer gewoon High School Rocky zijn en dan aan het... High School Rock. Toch? Ja, High School Musical. Ja, Iets meer Camp Rocky zijn. iets gezellig gewoon. Oké. Niet dramatisch, echt, maar gewoon gezellig. Snap je wat ik bedoel? Gezellig is niet echt een goed muzikaal woord. Oké. Leuk.